In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Ja, u ziet het, hè? 4 verschillende Triumphs. Ik vind het eigenlijk de meest iconische Engelse sportwagens. Die Triumphs. Je hebt Healey's, Jaguars, noem maar op. Maar die Triumphs waren betaalbare autootjes. En ze zijn heel mooi. En er zitten goede motoren in. Die gaan niet allemaal nu het stuk. Het zijn hele goede Engelse auto's. Maar die Triumphjes, die hebben iets vriendelijks over zich. Het begon met een Triumph TR1. Dat was helemaal niks. Er ging alles mis mee. Hij was te langzaam, hij was te zwaar. Het was allemaal niks. Het was een prototype. Toen kwam de Triumph TR2 in 1953. Dit is weliswaar de TR3. De TR2 had een smalle neusje. En de eerste TR3 ook. Ongelooflijk veel verkocht naar Amerika. Hele karakteristieke auto. Toen kwamen ze erachter. Vanuit hij is toch wel een beetje oudbollig. We moeten iets anders gaan bedenken. Toen hebben ze meneer Michelotti ingehuurd. Die heeft dit ervan gemaakt. Een TR4. Ja, dit vind ik toch wel echt heel mooi, moet ik zeggen. Kijk, hij had draairaampjes. En dan had je de opsteekraampjes nog. Het is natuurlijk een heel goed kloot als het regende. Dat begrijpt u wel. Kijk, als het regent moet je niet denken dat het droog blijft zo'n ding. Dat kun je rustig vergeten. Je verzuipt. Dat is normaal. De Engelsen vonden dat niet erg. Wij vinden het allemaal erg. Maar die Engelsen zeggen als een druppel water naar binnen komt, ja, dan komt een druppel water naar binnen. Und? Geen probleem. TR4. En dan had je TR4A en nou ja, verschillende smaken. En dit is de TR5, oftewel de TR250. De 250 is gemaakt voor de Amerikaanse markt. Die heeft carburateur, want die injectiesysteem van de TR5, die had een injectiemotor, werd niet toegelaten. Het was niet schoon genoeg. En dit is dan de TR6. Ja, toen moest er iets nieuws komen. En dit is iets typisch jaren 70. Die werd ontworpen door Karmann. Karmann in Duitsland, ja. Karmann in Duitsland heeft deze auto ontworpen. Hier heb je nog wel een knipoog, zeg maar, naar de jaren 60. Maar eigenlijk is dit typisch jaren 70. Strakke lijnen, flinke motor, goed geluid. Het is echt een ondeugende auto. Hier gaan we ook mee rijden. Die is allemaal leuk, zeg maar. Maar deze vind ik echt spannend. Ik vind namelijk dat zo'n TR6 is echt een hele brutale auto. Zeker voor die tijd. Want kijk, als je gas geeft, dan komt hij mooi omhoog, zie je dat? En dan zakt die kont zo mooi, dat vind ik zo mooi. Dat vind ik zo lekker, dat is zo'n lekker gevoel. Als je dat gas geeft, dan komt hij omhoog. Hij is lekker snel, mooi geluid, overdrive. Ja, er zijn natuurlijk ook een paar nadelen, zoals elke auto. Hij is een beetje krap, vind ik, aan deze kant. Grote skillers kunnen er nooit in zitten. Ik snap niet dat ze dat niet anders gemaakt hebben. Ik heb wel eens mensen zeggen, ga er maar even in zitten meneer. Oh nee, daar kan ik niet in zitten. De onafhankelijke wielophanger bij een TR6, die wil dan wel eens uit chassis scheuren. En dat komt omdat die auto's zo... Je hebt de neiging om gas te geven. Je kunt niet rustig rijden bij een TR6. Dat kan gewoon niet. Kijk, hij wil gewoon. Hij wil. Hij voelt zich gewoon lekker als je een beetje op zijn sodemieter geeft. En daar hou ik toevallig van. Ik wil lekker spelen met die overdrive. Oh. Er zijn er, ik geloof, 90.000 gemaakt. Eigenlijk 85, misschien wel 90% voor de Amerikaanse markt. Dat was het een absoluut succesnummer. Gek genoeg, de opvolger de TR7. Ik wil het er niet over hebben hoor, ik vind het ding pot lelijk. De TR7 zijn er ook 90.000 verkocht. Nooit begrepen. De opvolger van de TR6 was altijd een desillusie geweest voor die mensen. Doe de opvolger maar, de TR7. 4-cilinder motortje. Hè? Maar doe toch de kap eraf. Want dan hebben we veel meer plezier. Kijk. En dan moet je opletten. Als je die kap er naar beneden doet. Eigenlijk moet je dat met z'n tweeën doen. Maar ja. Dit moet naar beneden, dat is belangrijk. Kijk. Geef toe. Hij is toch een stuk leuker zo. Ach jongens, dat is toch fijn.
Kijk, die auto is uitermate geschikt om een rally te rijden. Nou wil die rally is natuurlijk allemaal een Porsche rijden. Tuurlijk, Porsche is ook leuk. Maar deze, die kunnen nooit zoveel plezier geven als een TSS. Luister nou eens. Ja, ik moet nog even wat laten zien. Kijk. Die achterkant zwart, zo hoort het te zijn. Maar het is niet altijd zo, want bij de restauratie maken ze dat in de kleur. Het is wel een beetje vies geworden. Maar het voordeel is, we hebben heel veel plezier gehad. Wat een leuke auto.